dan doe je 2 soorten testvliegen. Het mooiste wat we deden was een nieuw ontwerp, een nieuw type vliegtuig. Dat moet je helemaal certificeren. Hè? En daar ben je 2 jaar mee bezig. Nou, dan moet je best wel spannende dingen doen hoor. Want je moet echt aantonen dat dat vliegtuig onder alle omstandigheden veilig is. Dus je moet grenzen opzoeken. Ja, behoorlijk. Maar wat je ook deed, is, dat was eigenlijk het standaardwerk wat wij deden, was serievliegtuigen. Dus een nieuw vliegtuig dat gebouwd werd in die fabriek en andere delen van ook Europa en zo, werd allemaal naar Schiphol gebracht en dan werd het in elkaar gezet. En al die mensen, duizenden mensen, die waren daar, ik weet niet hoe lang mee bezig. Nou, uiteindelijk stond daar zo'n splinternieuw ding. Hartstikke mooi, nieuw vliegtuig. Alleen, ja, het had nog nooit gevlogen. Dus ik zei wel eens tegen ja, ik zei, eigenlijk zo'n nieuw vliegtuig is gewoon een verzameling onderdelen. Ja. En wij moeten aantonen dat dat ding ook echt kan vliegen. Ja. Dus nou, dan kwam je ook wel eens spannende dingen tegen. Ja. Maar kijk, daar moet je allemaal... Testvliegen is vooral een kwestie van tevoren goed nadenken. Van wat ga ik nou precies doen? En wat kan ik doen als het misgaat? Als het niet gaat als je hoopt. Nou ja, ik sta hier nog, dus ik heb er kennelijk goed over nagedacht. Dus. Was het ook in uw geval een jongensdroom? Piloot worden? Nou ja, dat is wel grappig. Eigenlijk wel. Ik denk een jaar 15, 16 was, dus had ik op de HBS. En toen zag ik op een gegeven moment, op het bord, zag ik niet zo scherp meer. Er schreef de meester wat op en zo. En ja, ik denk shit. Nou ja, uiteindelijk toch maar een keer naar de oogarts. Ja, ga maar eens naar de opticien. Laat maar eens je ogen meten. Ja, dan had ik een brilletje nodig. Nou, in die tijden was het zo, dat is al lang niet meer hoor. Maar toen was het zo, als je beroepsvlieger wilde worden, met bril, einde oefening. Ja. Dat kon niet. Ik denk, shit, ja, wat nu? Nou ja, ik heb de HBS afgemaakt en toen was het van... Had ik eens na zitten denken. Eigenlijk achteraf gezien had ik beter naar Delft kunnen gaan. Want ik wilde iets met luchtvaart. Nou, dan maar techniek. Oh, oké. Maar goed, op de een of andere manier, ik heb hier op de Ministerscollege gezeten in Nijmegen. Heeft iemand kennelijk ooit, hebben we het er wel eens over gehad, van de TH, de Technische Universiteit in Delft. Ja, maar dat was zo moeilijk. Dat was voor geniale mensen. En dat was ik niet, dus dat vond ik te moeilijk. Dus dan ga je eerst stap lager en dat is de HTS. Tegenwoordig heet het. Net als hier de HAM nu. Werktuigbouwkunde? Nee, ook vliegtuigbouw. Vliegtuigbouw. Ja, dat was de ene opleiding in Nederland, in Haarlem was die. En die heb ik toen gedaan. Ja. Nou, maar hoe bent u dan eindelijk toch piloot geworden? Dat is ook eens een verhaal. Nou, toen had ik die HTS afgedaan. Was nog een tijd van de militaire dienst. Ja. Ik moest in dienst en toen had ik gelukkig met de luchtmacht. Niet als vlieger uiteraard, want daar was ik toen nog niet voor opgeleid. Maar op delen heb ik toen gezeten. Dus vliegbasis delen. En ja. En toen had ik zoiets, dan kan ik wel, als ik klaar ben, kan ik een baantje gaan zoeken bij Fokker of zo. Gewoon dat al je schoolvrienden en kennissen deden en een leuke meid zoeken en dan een huisje kopen en kindertjes maken. Maar daar was ik nog niet aan toe. Dus ik dacht, nee, ik wil nog eens iets van de wereld zien. En gelukkig had mijn pa op een gegeven moment contact met een ingenieur van de AXO, volgens mij was dat. En die was net terug uit Amerika. Oh, en mijn vader zei, wat heb je allemaal gedaan? Nou, dit en dat. Oh, dat was wel leuk. En hoe doe je dat? Ja, nou, dat was een of andere stichting. Die bestaat nog steeds, volgens mij. De Netherlands America Foundation. Die hebben een kantoor in Amsterdam. Op hoe heet dat plein daar bij het Rijksmuseum. En daar heb ik contact mee gezocht. Daar ben ik naartoe gegaan. En ik heb verteld, ik wil eigenlijk graag iets doen in de luchtvaart in Amerika. Maar niet de grote luchtvaart. Niet Boeing of niet Douglas, nee. De kleinere vliegtuigen, de zakenvliegtuigen enzovoort. Oh, oké. Nou, een paar maanden later kreeg ik een bericht. Ja, ze hadden iets geregeld bij Piper. Ja. Je hebt misschien wel eens de Piper Cup de gehoord. Piper Cup, legendarische kleine één pittertje. Dat ding. Ja. Nou, die fabriek die bestond al lang toen. Die is ook van net, de oorspronkelijke Bill Piper. Ik denk dat die net voor de Tweede Wereldoorlog ermee begonnen is. Nou, die fabriek die staat ergens midden in Pennsylvania. En daar kwam ik naartoe. Nou, oké. Nou, toen begon het jongensboek al. Ja, nou, hoe kom je in Amerika was toen het verhaal. Vliegen, maar dat was behoorlijk duur toen. En ik had wel wat geld gekregen in mijn diensttijd, maar ook niet zo bar veel natuurlijk. Dus ik had geen dikke bankrekening of zo. Maar goed, ik had een beetje geld. En toen zei iemand, ja, als je goedkoop naar Amerika wil, dan moet je met de boot. Nou, oké, ga ik met de boot. Dus er bestaat ook nog, dacht ik,
een studentenreisbureau in Leiden. En heb ik contact met hen gezegd, ja hoor, nou die hebben een reis geboekt per boot met de Holland-Amerika-lijn. Ben ik toen overgevaren. Nou, dan zit je 10 dagen op zijn boot. Toen had ik het gevoel, nou 10 dagen op zijn boot, dat vind ik wel genoeg. Dat hoeft voor mij niet langer. Nee, op zo'n schip. Weinig te beleven? Nee, niks. Ja, overdag kon je een filmpje gaan kijken of zo. Je kon een beetje pingpong op het dek. En, nou, nee, dat is een beetje saai. U had geen zeebenen? Nee, ook dat. Nou, ik werd er niet ziek van, maar... En toen in Pennsylvania? Ja, bij Piper. Nou, toen kwam ik daar en aardige lui. En, oh ja, dat was ook nog leuk. De eerste maand hadden ze ook al geregeld, was je ondergebracht bij een Amerikaans gezin. Gewoon om een beetje kennis te maken met de Amerikanen en zo. Nou, het bleek een hele leuke familie te zijn. En toen heb ik uiteindelijk een kamer gezocht ergens daar in de buurt. En via die man van het gezin, dat was de directeur van de papierfabriek daar en die kende iedereen. En een autootje gekocht van die paar centen die ik had. Hè? Want ja, zonder auto ben je niks in Amerika. Nee. Dus, en toen bleek bij Piper, iedereen die bij Piper werkte, die kon vliegtuigjes van Piper, want die werden bij Piper gemaakt. Maar daar hadden ze ook een soort vliegclub van de fabriek. En die kon je huren voor $3,50 per uur. Nou, daar kon je nog geen auto voor rijden. Dat is zo goedkoop. Ja. Want er zat alles bij inbegrepen. Dus de brandstof, de olie enzovoort. Die kon je gewoon boeken en zeggen, nou, ik wil... Zoals een auto van de zaak nam je een vliegtuig van de zaak even mee. Ja. Dus ik dacht, dat wil ik ook wel. Dus ik ben dan gauw gaan oefenen. En ik werkte op de afdeling engineering. Want ik had dus mijn HTS afgemaakt en zo. En er zaten allerlei techneuten die ook een bevoegdheid als instructeur hadden om te vliegen. Dus daar kon je gewoon een afspraak mee maken. Kun je mij wat lessen geven om... Maar ik had wel zweefvliegervaring, dat had ik al wel gedaan. Dus dat ging redelijk vlot. En toen had ik mijn buvetje. Ja, en eigenlijk heb ik de hele Amerika rondgevlogen met die dingen. Dat is echt van... Geweldig. Ja. Maar, en dan laten we u verder met rust. Hoe bent u van die Piper Cubs nou uiteindelijk op een 747, wat toch decennia lang het vlaggenschip was van alles wat je maar kon vliegen? Ja. Maar uiteindelijk via Fokker. Hè. Ik ben dus uiteindelijk naar Nieuw-Guinea ben ik teruggekomen. Want ik had daar contact in Jakarta met een Nederlands bedrijf. Die had mij op de heenweg ook al geholpen. Die kennen ze van de missie weer goed en zo. En toen had ik daar 1,5 jaar gevlogen. En toen had ik inmiddels aardig wat ervaring mee. Ik had het overleefd, dus ik stond en toen zeiden ze bij de KLM, want u bent bij de KLM denk ik op een 747 gaan vliegen uiteindelijk, of niet? Ja, maar dat is na het faillissement van Fokker. Ja. Ja, want toen, Fokker was failliet. En, maar hoe kom je dan op een 747? Nou, daar hadden ze toevallig mensen nodig. Had ik geluk mee. Want ik had nog geluk in zoverre dat Fokker ging in 1996 failliet. Was in februari of zo. In ieder geval, dus in principe, dat vergeet ik nooit, dat binnen een week of zo stond er 's morgens iemand van toen nog, ik weet niet of het al de PostNL was, maar in ieder geval die stond met grote 2 enveloppen van mijn vrouw, die werkte ook bij Fokker. En 2 van die grote brieven, ontslagbrieven, van einde oefening. Nou, bekijk het maar. Ja. En toen had ik geluk dat de curatoren die het hele zootje overnamen, die besloten in ieder geval alles wat op de productielijn stond, dat werd afgebouwd. Ja, maar dat was gewoon geld. Ja, nou. En als je vliegtuig afbouwt, dan moet je ook testvliegen, anders kun je ze niet afleveren. Dus een beperkte groep van de vliegdienst waar ik bij zat, die mocht doorgaan. En daar was ik gelukkig ook bij. En dus dat heb ik nog een jaar lang gedaan. En toen had u dus al... Maar dan was ik aan het rondkijken natuurlijk. En u had ervaring op redelijke toestellen. Ja, Fokker bouwde wel... Fokker 100. En toen kwam de KLM. Ja, toen zei een oud collega van mij, die al met pensioen was, die had vroeger ook bij de KLM geloof, Wim, je moet eens even gaan informeren bij de KLM. Want die had van collega's weer gehoord dat ze mensen zochten. Dan had ik gelijk en dus wij konden terecht. Ja. Meneer Burgers. En toen, en dat vergeet ik nooit, want ik heb dat 5 jaar gedaan met de KLM. En iedereen zei, wat mooi op die 747. Ik zeg, nou, achteraf gezien ben ik blij dat ik bijna 30 jaar bij Fokker gevlogen heb. Want dat was vele malen leuker en interessanter dan het KLM-gedoe. Want het KLM-gedoe is heel luxe en zo. En mooie stewardessen en zo. En goede hotels en al die flauwekul. Maar het echte vliegen,
Ja, dat was bij Fokker veel leuker als met die KLM. Grenzen opzoeken. Ja, KLM, je kreeg gewoon iedere maand kreeg je zo'n programmaatje in de bus van dinsdag moet je om 10 uur op Schiphol zijn. Nou, dan ging je met zo'n ding naar Los Angeles. Ja. Nou, als je dat een paar keer gedaan hebt, dan is het gewoon iedere keer hetzelfde. Geweldig. Ja. Misschien moeten we toch eens een keer dat jongensboek nog echt daadwerkelijk gaan schrijven of laten schrijven. Nou, het grappige was, een van mijn eerste projecten die ik bij Fokker gedaan heb, dat was een testprogramma in Spanje, vlakbij Madrid. En daar heb ik mijn vrouw ontmoet, die nou overleden is. Was het een Spaanse? Dat was een echte. Ja, dat was een echte Spaanse. Hoe heette ze? Marta. Marta. Ja, dat was een echte Spaanse. En, maar ja, helaas. Maar goed, wij waren daar bezig en ik had een beetje de leiding gekregen van dat programma om het aan te sturen. Nou, en toen bleek al, we waren met een man of 40 of zo, waren we daar, hè, met het prototype waar dat testprogramma op gedaan moest worden. Maar ook allerlei andere mensen van instrumentatie, hebben zo'n testvliegtuig, dat zit helemaal vol met meetapparatuur.